Goeie, en welkom bij Muzikale Dwarsfluit van Friesland. Je hoort optredens van Gurbe Douwstra, Marek Katie en de Good for Nothing Boys. Komen in kriessfeer te loren. Nick de Vries, en we gaan praten over dit boek. Te skiën naar de bergen van Tirol. Het is al even lien dat ik daar weer. Soks is vanzelf voor ozes op de e-bike naar de zon. Hoewel ik dat mijn leven lang niet deed. Maar skiën krijgt als fietsen toch dik, soms verleer je neer. En als de volst in dezelfde sneeuw. Maar elke nier die zei je meer, dat we als greef in deer. Van alle kanten kwam er goeie rier. Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Is de winterdijs net vies te koud. Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Dus toen vaar dat soort fratsen net te oud. Dus hel ik in augustus al de redes van het jocht. Als zij mijn wiefke doe al best wel wees. Maar ik kom amper wacht je op een halve sterrentocht. Is aan winter vol mij pakken sneeuw en ijs. Maar het woever is net vriezen, dus doe moest ik wel wat oos. Ik kon naar Lapland of de Weissensee. Maar wat ik het ik vreeg, ik kreeg heubel dit voor op de doos. Geen enkele vreugde vond dat een goed idee. Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Denkst u dat het easy nog wel hoort? Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Wist u vaar dat soort fratsen net te oud. Maar achter de geraniums, daar heb ik nog net onttapt. Ik wil ik nog geen reisje langs de Rijn. Al ben ik net meer de jongste, ik wil avonturen gaan. Want dan is mijn kans voor goed vervlijn. Dus zoek ik met de keuring los het hele jaar ik spaar. Van Beeld tot door de kust van Baskelon. Maar wat ik dat vertelde, alle keer hetzelfde praat. Wist toen nou eigenlijk wel goed bij die verstand. Wist toen wel hoeveel kilometers als nog in een mast. Dat is meer als snijdt die rondje om me toe. Als toen de trap naar bobber is, dan is toen op in opwast. Dus blauw met dus en praat nou net zo stoer. Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Dat hele eind al innig oer de brood. Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Dus toen vaar dat soort fratsen net te oud. Dus toen vaar dat soort fratsen net te oud. Gurbe Douwstra, mooi om weer eens even in deze studio te zien. En straks praat ik nog even een piep vol mij. Maar in ieder geval hier we daar mij deze aflevering van Noorwien. Daar we vaak even vooruitblikken. Dat doen we in dit geval ook. Zet al vast in de agenda. 16 december komt er een bijzonder festival, zet ik hem er even bij, van Local Heroes. En dat zal plakvinden in Uduna. De heren op de bank weten daar volle meer van, want dat is Klaas en Geert. Ik nog mijn boek trouwens. We beginnen maar even met het boek. Wat voor boek is dat eigenlijk? Nou, we hebben een boek uitgebracht met onze stichting. Zoals wisten ben we al 10 jaar actief met de stichting Woordbeat. We hebben eigenlijk de lokale popmuziek in de woorden wat documenteren. En net alleen de bandjes, maar ook de sociale context die erbij heeft. En we hebben nu een boek uitgebracht met een soort van bloemlezing in zit van wat er al hier gebeurd is in de periode van eind 50 tot aan nu eigenlijk. En het boek is net compleet. Het is net een discografie, steeds maar waar alle bands in zitten. Dus het is geen oor muziekencyclopedie, maar wel gewoon een leuk oorzicht van
om allerlei dingen die er gebeurd binnen. Voor een compleet verhaal kan je natuurlijk al de buurt op een website zien, www.woordbeat.nl. Maar dit is in ieder geval het boek. En bij deze worden we het exemplaarje van alle Ik ben anderen. gek op dit soort boeken. En dan kerst nog eens even wat graven in de geschiedenis wel. Omdat is, ja. Nou ja, en het is een rieke geschiedenis. Hè? En want het gaat al vanaf de jaren 50 dat er natuurlijk beatmuziek makken waard. Hoe vier je hem waarom in de geschiedenis eigenlijk? Mijn woordbeat. Nou, we beginnen eigenlijk in de jaren 50. Ja, hè? Ja. Ja, en als het de voorste neemt, daar steen ik zelf nog bij op. Dat we eigenlijk al in de 60 jaren, begin 60 jaren. Maar in ieder geval, wij beginnen al met eigenlijk de bandjes die toen al weer in de Indo-bandjes en dat soort zaken die erachteraan komen. En de eerste beatbands, die zitten natuurlijk wat meer in de jaren 60. Ja. Wie draagt nu al een soort van centrumplak daarvoor of net? Hoe zit het eigenlijk? Nee, dat wie eigenlijk weinig te doen. We zijn eigenlijk nog de generatie die dat nog een beetje nee vertellen. En daarom is dat boek dat ik. Ja, je moet even nog. We leven nog wel. Maar nou ja, het is wel mooi dat er uiteindelijk nog verstlijn wordt. Ja. Maar in ieder geval, in die periode weer er weinig te doen in drachten op dat gebied. Het werd ik net faciliteerd. Ja. De muziekskwam die kwam al die wat letter. Jeugdwerk kwam volle letter. Dus ja, eigenlijk begon het ergens voor die zelf, als het ware, in de muziek wat te doen. Ja. Ik deed het zelf al van de legere squallen. Ja. Dus samen met nog een die als je vanmiddag ik al was, is de reden triatron mijn hele leven eigenlijk al was dat de muziek. Ja, en knap, toen had je hier nog, hè? Ik kijk nog wat hier. Ja, dat is wel een beetje griezerig. Ik ben al wat trotszichtig, maar... Ja, wanneer begon het avontuur voor jou, muzikaal, jongen? Dat begon eigenlijk een beetje in diezelfde periode. Ik ben altijd waar bij West mij PA verhuur, muziekinstallatie verhuur en studio gewoon in de Tiek. Meer ondersteunend dus? Meer ondersteunend, ik inderdaad. En eigenlijk vanaf het begin van die periode. Ik heb nog een tijd lang in het Beek en in Bakkeveen, jeugdcentrum, de programmering die in. Dus ja, dat was eigenlijk een beetje de activiteiten. En wat Klaas Krek heel aan memoreerde. In het begin werden natuurlijk nog heel die zaal en in discotheken. Hè. Dat begon dan een beetje met het politiebal bijvoorbeeld. Waar de lokale politie eigenlijk Doonsjan organiseerde voor de jeugd. Dat werd gefinancierd door de PV. Ja. Maar daar hingen we toen al bands zoals de Earring en de Shoes. Maar daar werd ik een plak voor lokaal talent. En via het Vreeweek en het Rembaanrestaurant. Ja. En pas later kwamen de discotheken natuurlijk. En wie in de zalen er eigenlijk. Dus wat dat betreft. En dan scoren dat we op in de tijd. Met de eerste jeugdcentra. Maar ik een poppodium zoals Bruno Josk en neem maar op alle jaren. Werd toch lokaal hulpvolle plak weer om bands spelen te letten. We hebben er een hele hoop uit die tijd. Kijk, ze Jim nog actief? Of hij bij een aantal reanimeren, Maarten? Die misschien nog wat posteren op een zolderkamer hier en die denken, hey, dat is leuk. Dat doe ik weer om mij of net? Hoe zit het eigenlijk? Ja, dat is terug door onze activiteiten. En de bands werden een beetje wat binnen. Nou ja, rakels er wel weer wat op, hè? Ja, er rakels zeker wat op. En er zijn een hele hoop die hadden hun hobby weer oppakt, om het zo maar te zeggen. En die ben weer begonnen. En die stier zelfs hier uiteindelijk. Ik werd op die folder poster, zeg maar, dat er weer bands binnen die uiteindelijk zijn als Vince Poedies, die is bijvoorbeeld al in de jaren 60, 68 die spelen nog steeds. Ja. En die binnen nooit weer actief. En dat is hartstikke leuk, want ja, totdat wij dit eigenlijk weer wat oppakken en die festivals van die local heroes weer binnen van de harkje, ja, komen er steeds meer bij. Die zeggen, ja, wij willen eigenlijk ook wel eens bij hem spelen. En die zorgen dat. Ja. Dus dat maakt wakker die we echt om. Hoe kan mensen in dit boek komen als ze dit lezen willen? Nou, we hebben op dit moment 2 verkooppunten. Er zijn boekhandels in Drachten en Burgen. We zijn nog op zoek naar een verkooppuntje in Leeuwarden. Om toch een beetje dat hele woordhoekje wat oud te dekken. En dan Leeuwarden daar natuurlijk wel een beetje bezitten van. Maar wij een programmeesken die natuurlijk daar wel actief in was binnen in die periode. Dus daar zie je we nog naar. Maar het is op dit moment wel een hutterinder. We hebben een productie van 300 boeken. En we zijn al 4 uur de helft met de verkoop. Dus wat dat betreft... en dat mag ik wel. Want het is natuurlijk altijd een aderlating van een stichting zoals wij binnen. Het is natuurlijk een enorme voorinvestering. Een dure hobby, laten we het zo behouden. Het is een hele dure hobby, maar we vonden toch wel dat er inderdaad naast de digitale media dat we een papieren ding hebben moesten. Ja, en dit maakt in de kost. En dit is gewoon natuurlijk leuk om in de kost te sappen, maar het is ook leuk om voor te gaan met de feestdagen natuurlijk. Ik bedoel, er zit zoveel feest van herkenning in met al die mensen die in bandjes zitten en die er aan niks mee was binnen. Ja. Dus ja, wat dat betreft zou ik zeggen, keep je hem. Dat is, je helpt u ermee, maar je helpt mezelf ook met een mooi stukje historie. Ja, en ik denk, al ken je de meesten net, je had wel een teachbeeld en ik denk, het kist het vaak wel eens op oren.
deel van het hele land, denk ik, hoe de popmuziek ontstaan is en wat er zei, de wind in zaal en dan geen PA's en dat moest al je nog wat ontwikkelen worden. Ja, en dit is de beginperiode van de popmuziek, laten we wel eerlijk wezen. En je maakt een feestje, 16 december. Ik had poster een keer al, maar wat game doen aan eigenlijk? Is gewoon een gezellige samen zijn en wat plaatje draaien? Nee, het is... Kijk wat meer, hè? Ja, het is wel wat meer. Ja. Ik bedoel, ik kerst het eigenlijk ook gezien op de poster. Die bands die er uiteindelijk toen in die tiert weer en beginnen een beetje weer naar deze tiert had. Daar zit ik wat van de laatste jaren in, om het zo maar te zeggen. Hè. Als naar die Sunborgshows dan, dat is wat meer van muziek van deze tiert. Maar uiteindelijk is het vanaf de jaren 60 tot aan nu zitten die bands die er nou in zitten. En er zit goede kwaliteit tussen. Als Flamboyant had, die had... goeie band. Ja. Goeie beetje band. progrock, hè? Ja, progrock. En die had eigenlijk ook de hele verhaal als speler. Nou, die binnen uiteindelijk nou weer bij u. En dan komen ze weer als een lokale band weer waarom, als het ware. Ja, dat is fantastisch. 16 december, prachtig festival in Drachten. Dus je kan op de site van Woordbeat, want daar kist onder andere dit boek misschien, in ieder geval bestellen, neem ik gewoon. Hè. En het gaat dus hartstikke rap. En in januari, februari geven we nog eens een hele special doen op de radio en ook maar een podcast hoe de skieten is en het screwen van dit boek. Dus wees erbij. Maar 16 december nogmaals, u doet naar het feestje, net stinnen, maar dahinter zei een Drachtster Schouwburg-directeur. Dat weer Roel Ostra, hè? Dat is, ja, die horen we erin. Daar is een mooi verhaal, Norien, hoe hij in de popmuziek ziet en wat zijn idee bij popmuziek weer. Dus, maar dat mooie verhaal vertellen we nog wel eens. Is cirkeltje rond. Daarom. Dank u wel, heren. Goed, 16 dankjewel. december, zet het in de agenda. We gaan weer naar het heden, want ja, dit programma had natuurlijk een product gast altijd. Je hebt eigenlijk een bijzondere groep. Ze zijn met hun trein. Ik zeg maar één ding. Straks praten we nog even met ze. KD en de Good for Nothing Boys. My own damn stuff. Santa baby, I bought a bottle car on my own, no loans. I bought it all by myself. Santa baby, with cereal help from Elf on a shelf. So stop interrupting me when I talk, and don't send me pictures of your car. Santa baby, I'd love to know my ass won't get grabbed at work by some ignorant jerk. Tell the dirtbag to put away the chimney tonight. Just put away the chimney tonight. Chimney tonight. Just put away the chimney tonight.
Ja, als je hem nog net in een crisis weer komen, dan weet ik het ook net. Ik kan mezelf, kijk maar, ik kan een paar Christmoets een cadeau dienen hier. En KD en The Good For Nothing Boys. Fantastisch, nou goed. We beginnen praten over een te gekke band, vind ik zelf. Ze bestaan al heel lang, want ooit ben wij begonnen met het Waterrock Festival in 1988. Ja, old school. En de allereerste band die het ooit speelde, wie Restless. En die binnen mij wat tussenpozen gewoon weer hartstikke actief. Sterker, als je hem Noorderwien wordt vaker op de radio luisteren, dan heb je daar een Friestalig nummer in tussen van jet. Juert als juster. Ik maak er net maar vergelijken, maar het zit een beetje in de sfeer van Maiden en dat soort bands. Nou, is rock, metal en een mooie mix. 12 van de leden had je, want er komt een mooie clip aan. Die is al clear trouwens. Jan Siebe, Hans, mooi dat hem er binnen. Welkom. Goedemiddag. Ja, midje. Hoe vaak wil je hem nog een Waterrock herinneren? Elke keer als ik in ieder geval ergens in een hard rock festival binnen bij bekendere bands, dan herkennen ze je wel, ja? Ja, hè? Ja. Wat wist er zelf nog van trouwens? Ja, wat ik er zelf nog van, dat het, wij zijn hier niet jong en onervaren nog wat dat betreft. En wat ik er nog van vind, het gaat heel snel voorbij, te snel. Ja. Maar voor het eerst voor het publiek. Hè? Ja. Ja, ik Ja. ja. En net weten dat we 30, 40 jaar later zitten zo dat we hetzelfde podium als Slayer en Iron Maiden, hè? Ja. Dat is Ja. wonderlijk, nog. Ja, dat kist volop in cv's zetten. Dat zit worstoer Ja, natuurlijk. dat had wel iets, hè? dat had wel iets, ja. Wanneer ben je een beetje op nij begonnen met de band? Of want je bent net constant met trok in, hè? Nee, we gaan nog een reunie aan, want onze originele zanger, Hans is pas er een jaar of 4 bij, denk ik. Ja, zo. een groentje, hè? Jongen nog. Dus, Ja. Ja, maar toen hebben we nog ergens in 2006, denk ik, hebben we een reunie in. En dat is een groep metal freaks, Heavy Metal Maniacs, heet die groep. Die meesten die leven nog steeds deze dag, als wij in de 80 jaren erbij ran. Streepjebroeken aan, speakerhesjes. Spiekerjekjes. En toen hadden we een reunie in. En toen ben ik op verzamel-cd kwam. En daarna hebben we wel eens af en toe eens een optreden in. En ja, dan zoek ik daar even aan. Toen werd ik door daar bellen om reunie te doen van Waterrock bij het 4 mei viering. 3, 4 hier waarom. Wat was de 18 wie het cultureel hier? Maar maar snijden hoe snel het hier gaat. Uit Geert Vierste Radio. En toen moesten we op zoek naar een zanger. Ja. En Hans zit in onze vriendengroep. En Hans die is wat later begonnen met actieve muziekmeidjes en jongen. En dat was een goede stand-in. Misschien nog wel zelfs een betere stand-in dan de hartzanger. Ja. Ja goed, en dan ben je per hier verder. En dan komt toe, volgens mij op het idee om een Friestalig nummer te doen. Of is dat onderling gebeurt, hoe hij dat eigenlijk horen? Nou, het is zo dat ik maakte wel Friese teksten. En ik dacht, nou, misschien moet ik iets doen. Ik hier wel wat lezen. En toen ben ik bij elkaar kwam, ik zei, misschien kunnen we iets doen in het Fries. En we waren al met een nummer bezig. En toen is er eigenlijk die wat juist uitrollen. Ja, bij een bijzonder verhaal, hè? Kun je het nog eens uitlezen? Ja, het gaat over dementie. Het gaat over een vrouw en een man. En waarvan de vrouw dementerend is. Ik ga in de zorg werken. Dat is eigenlijk de reden dat ik... dat het... hoe zei je dat? Dat speelt een rol in je leven. Ja, Dus. precies. Ja. En dat is dus de inspiratie geweest om dat nummer helemaal te schreeuwen. Dus. Ja. Maar hier is er voor dit nummer qua muziek ook al bij? Of is dat meer uit de band waar je Nee, kwam? dat is meer uit de band waar ik kwam, ja. Ja. Want hij kwam met een Friestalige tekst en vervolgens een nummer erbij verzonnen. Of leidt al op de plank of zo? Dat nummer ontstaat meestal spontaan in de oefenruimte, zeg maar. Ja, zo'n beetje wij al jaren muziek. In mijn holle zitten altijd melodielijntjes en dat. En dan ben je aan het prielen op de gitaar of op de basgitaar. En dan vullen we elkaar eraan. De drummer die slaat de maat bij wie ze spreken. Ja, klinkt heel eenvoudig, maar... En de gitarist... Ik doe het je hem net, nee. Nee, en de gitarist die begint te spelen. En dan begint ze te arrangeren. Ze zei, wat is daar dos? Wat staat dan daar dos? Ja, toen is dat nummer dat had vorm gekregen. Ja. En toen kwam Hans met de tekst. Ja. En dan zit er natuurlijk compleet refrein en niet meer op. Alle clichés dat in een hardrock nummer, maar hele lange jank-solo's en een intro direct mee. En dat gaan we dus nou absoluut een net van maken. Want Hans had ik een connectie met Peter van der Ploeg, wel bekend van de Kast. En die voelde dat nummer positief op. En vooral de melodielijnen, denk ik. En eigen wie is dat ik ben, ik denk als hij het leuk vindt, dan maar wij er iets leuks voor meidje kennen. Iets commerciëler. En de tekst verzin dat ik de aandacht die het ham uiteindelijk. Hè.
Want het is natuurlijk wel een alledaags probleem. Ja, en nou, in elke en zin een komt groeiend het voor. probleem, hè? Dus dat wil ik wel zeggen. Ja. Absoluut. En toen had Niels Linkbeek van de Master Sound Studio uit Grijnsland, die had het arrangeerd en produced. En die had het glad maken, zeg maar. Ja, heel simpel, maar commercieel maken. Du hast het al vaker gehad. Hè? Dus ja, het is net des Restless van de 80 jaren. Maar de gitaarsound hebben we toch geprobeerd te bewaren. Ja, en de keyboardpartijtjes eronder, dat is wel heel erg ethisch, hè? Nou, Joske, zeg maar. Ja, maar het klinkt heel wat nou en ik ben je ethisch, het is een mooie mix van de ethisch. Goed, dan is het noemen er. Je kunnen mij doen een Frieske top 100, hè? Ja, wees. Bleksem. Ja, wees. Stemmen. Mooi. Dat zou Stemmen. wel zijn. Ja, stemmen al eerst. Ja, ik maak hier reclame, maar je moet zonder op stemmen kennen bij deze wrestlers. Stem maar op het listje of net? Ja. Hartstikke mooi. Goed, Dus, de reden dat je moet nu, we hadden er op de radio even 1 uur Oudien, we hebben al een paar keer gedraaid, is dat er een clip maken is. Wat voor clip hij maken, jongens? Nou, het is een clip dat gaat door dimensie. Nou ja, wie hint er mij zijn handen van wat zo'n mooie locatie wezen. Nou, en daar is de Doolhof in Bakkerveen is eruit kwam. Een beetje als symbool voor... Juist precies. Daar is de paard kwijt en nou, zo doende. En toen dacht ik van ik moet misschien maar een meestermuziekje, een paar steltjes in verschillende levensfasen en die er toch in letten. En van een jong stijl tot een middle-aged stijl en tot een oude stijl. Nou, hij is klaar. Hij staat er online. Ja. We letten er even een stuk van jaren en meestal kunnen hem in zijn volledig iets zien op YouTube, neem ik hoor. Ja, op YouTube. Ja. Er staan 2 versies op. Spotify doet ik altijd de automatische versie. Daar moet ze eigenlijk net op klikken. Er is een tekstversie, Ja. een soort tekstclip. Maar de videoclip wordt te herkennen. Dan begint mij de thumbnail, nemen ze dat. Engels wordt moeilijk voor deze Fries. Maar daar zit de band dan op afbeeld. Maar ja, en er zit een stukje informatie over wat dus behelst staat om het nummer te scrollen. Ja, ik zou zeggen, het is het Jimwurg en het is hartstikke een mooie clip, Jan. De band komt zo dan. Ik even niet Dolaf voorbij. Ja. Mooi. Top man. Goed. Nogmaals, je kan erop stemmen. Frieske top 100. Restless. Dat is een Engelse naam. Maar Joert als juster. Oh, je kan hem online zien. YouTube. Op alle mogelijke manieren dus wel. En wellicht ook nog even een stuk zien. Man, dankjewel. Tot de volgende keer. Blijf terug in. Zeker in het Frieske. Maar te gekke muziek. En nou ja, had je in de 88 al op een festival staan. En dan kun je hem nog wel even terug. Toch? Of net? Wij kennen nog wel Je even. bent wel aardig geven, hè? Dan, Ja, wij zullen je verrassen. Dit is Restless. Joert als juster. En er komt een tijd van geen, want hoest het dek besjoest, er is een ein aan huis besteed. Ja, ik kom op idee keer elk rek uit de tijd, maar deze brand verlies als daar gewoon de laatste strijd. In een vierde toekomst had de zinnen huis verschroeid, maar jette als safir is, hij weet zelfs al lang verknoeid. Wie denkt al jaren lang, er komt vanzelfs echt wel bij goed. En als er dan het oors is, nou dan komt naar huis de vloer. Wat bedoelt dus ben en best ben, wat ligt wie hadden nij. Is deze eer de aast weer woest en nee. Wij je zien al hoopje, komt er aanst een dij. Zie wie hadden tak om steen en dreef. We al jaren praten zijn we tijd er wat bad. Maar altijd weer tijd genoeg, nou kom wie tijd te kwad. En wat u zegt voor zijn we, vol er bij u net in. Wie leef je bij de dij, u zeil dat hing het naar de wind.
we krijgen maar één kans, Savolle is wel wis. Er ben geen plannen B of C, dit is wat het is. En wees ik maar in Joost, wie moet het je mij doen? Want wij al in het kennen, dus er brood nog toekomst, ja. Wat bedoelt dus ben en best ben, wat lip wie harrenij. Is deze hier de aast weer woest en leeg. Wij je zien nog hoopje, komt er aanst een dij. Stier wie harren toekomst tegen dreef. En er komt de tijd van geen. Want hoest de tekbus jost, er is een ein aan ons besteed. Ja, ik kom dat wie dik in elk rek uit het hier. Maar deze vrouw verliest, ze staat gewoon de laatste strijd. De laatste strijd. Ja, het vertrouwde lood zit je naast me. Gurbe, mij zijn muzikale maten, Jan, Bonne. Ja, we hadden je al even jet, Gurbe, dus staan nog even hier, maar zondag hier, wauw. Ja, haast. Ja. Haast. Ja. Dat is de reden dat je best hoort, want dat, nou ja, Michael zegt dat gist vieren. Ja, dat is ik vieren. Maar in totaal werk nog 2 try-outs, maar in totaal 16 jidjesfeestjes eigenlijk. Een hele provincie terug. Hoe doen we ze vaak, hè? Ja, hoe doen ze vaak. Maar eerlijk gezegd, ik heb me van tevoren afvregen of zand toch wel iets is wat je vieren moet. Nou, blijkbaar al. Want ja, uiteindelijk al. Je kent ik stilzwijn door je voorbij inlitten. Maar ik denk, ja, nee, als je er dan wat mee door dan ik maar zo groot mogelijk. En ja, 16 jidjesfeestjes waarbij het publiek te gast is op mijn jidje. Gebakje erbij. Oh. Misschien wat was het zien. Ja, zei het, ja. Wat was het zien, hoor. Je met hem al. Maar het moet wel... Zo, ik neem het jidjesfeestjes, maar het is vanzelfs net een heel alleen maar feest en fleur vanzelfs. Het is wel Gurbe Douster wat ze krijgen. En dat is af en toe hemelhoog jouwtsend om te betrupt. Dus dat zit ik wel wat in dat programma. Beetje ten voeten uitzetten. Ja, absoluut. Ja. Ik speciaal voor het programma heb ik een stuk maar een nijliedje schreeuwen. Maar wat we hier jaren letten, dat is ik een beetje de mix van die mensen in het programma vast kennen. Zit ik oudere vestjes, bekendere vestjes in. Ja, want vier is nou die letterlijk die 20 jaren als persoon, zeg maar. Dat staat wat op ernst of zei je van, nou, met mijn muzikale carrière gaat dit eigenlijk hoor. Er zijn natuurlijk 2 dingen, hè? Ja, dat is zo. Ja, maar dat... Nee, toen laapt ook wel aardig, maar... Ja, nee, dit is echt... de tour is bedoeld als viering van mijn zondigste jidje. Ik ben haast in februari, dus ik zondag. Nou ja, dat vond ik wel een idee. En het is net echt een oersjoch van mijn muzikale carrière. Dat heb ik eigenlijk in het vorige programma eigenlijk van een groot in dat te plak. Nee, dit is meer... leuke liedjes voor de mensen, hè? Denk ik dan maar. Hoe is het om zondiger te werden? Dat weet ik nog net. Nee. Pas op zondje februari, maar nou ja, ik denk net dat het volle oors vielen zal willen als een jongen seks. Haast het naar die zin? Ik bedoel, even plat zijn, best pensionado, haast mooie vaststelling, best met Frisicana, dus leuke dingen. Nog maar die muzikale maat, nog paard, is gewoon... Let's have fun? Ja, absoluut. Hoe ouder als wust, hoe vaker als de vraag krijgt van... Zo ze nou wel aan, maar net alleen dat. Hoe lang is er mee terug? Ik zal die eerlijk zeggen, die vraag ik mezelf op een gegeven moment ik wel steld, maar ik ga ermee terug zolang het me fysiek en mentaal mogelijk maken wordt om muziek te maken. En zolang ik er lol in heb, zolang dat ik het leuk vind om te doen, om op een podium te kroepen en van mensen te spelen en om vestjes te betinken, zolang ga ik ermee terug. Dus ja, voorlopig is er nog geen aan in, denk ik. Dat vind ik persoonlijk goed nice, want ik heb die uitnodiging, we maken mooie vestjes. Wat ben je doen? Wat ben je verder plan eigenlijk? Ja, en als je... Wat was nou die zondigste eigenlijk, Gurbe? Als je die tour... nou ja, als je de tour in toont, ja, bij maaien. Halve maai is de laatste voorstelling in het Posthuis in Heerenveen. En dan ben we ondertussen, denk ik al begonnen met de repetities van Frisicana 5. Together met Pieter Wilkens en Marcel Smit. Je maakt een live album opname trouwens? Ja, we hebben live album opname. Dat zal
in elk geval vanuit de tour begint, maar dat live al op de volwijze, maar het zal wel goed komen. Die tour begint ergens, ik geloof dat we de première ergens eind september plant hebben. En ja, dan geven we mijn Friese Carnaval de provincie weer terug. Ja, en voor de rest, ondertussen bezie ik weer mooie versjes te betinken. En ik zal wel wat er daarna weer gebeurt. Eén stap tegelijk, stap voor stap. Het klinkt heel wies. Ja, nou ja. Ja, mij dat je ouder wordt. Ik moet er net op beginnen. Dan komt mij de heren. Dat hoop ik maar. Ja. Dat van mij ik nog wel hoop misschien. Goed jongen, even de zakelijke kant, de data. Er komen een paar try-outs. Wist jullie te hollen? Ja, die binnen takken weken. Toonsje 14 december en zaterdag 16 december. En die bij beide in Paviljoen Mem. Muziekplaats Boetenpost. En dan is de première op 13 januari in de Noorderkerkzaal van het theater in Snits. Nou ja, en dan de dijs erop staan wel in Wiedekerk in de Hemrik. Daarachterom komen Kolmensweg, ook het uit de Holles is. En Theaterkerken Nes, eind januari. En dan begin februari, 2 februari in Lawaai in Drachten. Dat is voor mij altijd wel wat bijzonders, een beetje min. Nou, ik kan me voorstellen. Tussenhaven, ja. Dus, nou ja, en voor de rest is nog even op mijn website. Het binnen er al los van de try-outs bent er sectie vaststellingsroom in de provincie. Meer informatie op de site. Oude Sandiger. Ja. Ja. We praten wel weer als Ja, het papier best wel. Wie had er nog wel eens hoor? Ja, de klassieker. Nou ja, hij zit ik in het programma, dus ik vind dat het dan maar even maat, of net dan. Ik kon niet meer dit doen. Dit is het. Live in Noorderwien. verhaal uit een film. Hij stoereloos, zij leven stil. Harmeloos afrillen de ene kool. En werd zie ik weer enkel de Nimm die mij, ze zei iets in haar. Bij dat land van mijn dromen, ik wil net eigen kan. En ik doe eens pensioenen voor als het wist. Als to stiest op de highcliffs of mooi in de mist. In dat land en de lied klinkt uit elk hoes en kroeg. En van zongers en dichters verhalen. Dat het leven vaak al is, de zee al dit roep. Als het thuis bestal, komst ik van vier. Haar een takkomst wie een makke plannen bij het zool. Mijn himmel, ik lim je, mijn harberegel. En op St. Patrick's Day had een oude pastoor. Haar een trouwdienerij en wie de highcliffs allemaal. Die de loon en de lied klinkt uit elk hoes en kroeg. En van zongers en dichters verhalen. En het leven vaak al is de zee al in de roeg. Ergens op thuis bestal komst ik van vier. Wie een deze gedij, heel hier in de mol. Doet er zijtjes in liefste, kom jou mij in hand. Wonder is wie net mooier doodjoos mij grif. Als to als mij mij giest onder voet van het klif. Op dat paadsmel en glistere de zee zat erbij. Vond zijn voetje hard vast, en weer nam hem mij. In dat ijskoude wetter wie het verstoor.
Voor het een van zijn faam, en wie de Highcliffs allemaal. Gerben Oustra zijn muzikale maten. Geweldig om ze weer eens even in de studio hier te treffen. Goed, ja, Chris, wie hint er al even over. Dit zeilskip, dit trio al lekker, we doen het begin van Noorderwind, jongen. Het is KD en de Good for Nothing Boys. We zitten helemaal in de Chris-sfeer, KD. Bist u zo'n Chris van aard? Nou, net per se, maar het is wel, door dit werd het wel wat omwakkeren, ja. Dat vind ik wel leuk. Vertel even het verhaal van deze groep, want dat is Sietse en dit is Ronnie. Ja. Die beide heren winnen eigenlijk om mijn groepje bezig onder de naam Nothing. Ja. En toen hebben we er wat oors van maken? Nee, het Nothing besteedt nog steeds. Maar dat is nou even op een wat leger pitje. Maar ja, wie Trajelien denk ik in coronatijd toen, dat is mijn vriend, dat is Ronnie. Dus wij wenen samen, dus dan op een gegeven moment verveelste je en dan dacht ze, wat mist wan? Dus toen dachten we... Nou ja, mensen ergen hier niet, hè? Dat ken ik, ja. De Chris ben je hem op tu. Ja, precies. Maar we dachten we nog wat creatievers. Ja. We nog een soort, ja, ik werd heel geïnspireerd terug van die Chris specials van Dolly Parton. En dat vond ik dan echt geweldig. Ja. Dus ik dacht, we voor de grap dat we opnemen. En dan een paar nummers. En dan gingen we Sietse vragen om het op te nemen en wat beelden erbij te shitten. En toen vond hij het eigenlijk zo leuk dat hij de bas erbij pakte en dat hij mij speelde ging. Dus nou ja, dat... Wat is er zitten? Ik ga me er gewoon inwerken. Ik zei, ik heb mijn hart kleur. Ja. Ze kon het oors. Ja. Nou, zo kom je weer naar je bent. Nou, maar hij is nog wel kritisch, hè? Als het net goed weer, dan wordt hij net mooi van. Dus wel, zijn met zijn legende status heen gaan, hè? Dus dan... Ja, hij zit nou op televisie, we hadden verslaan, we hadden beeld nog. Wat deed hij na te doen als jongeres eigenlijk? Nou, 0 eigenlijk. Oh. Ja. Ja, dit is de eerste. Serieus? Ja, serieus. Ja. Okay. Ja. En leshoorn of zo? Nee, niks. Nee, gewoon een muzikale familie, denk ik. Wauw. Ja. Zit, wat zei het is weer van mijn eerste keer dat ze zong. En toen dacht Mike van, hè? Wat kan ze mooi zongen. Nou, we hebben een talent hier. Toen dachten we, hier dan kennen we wat mooi. Ja. Dacht u dat denk, Ronnie? Ja, ik wist het al. Ja, toen was verliefd natuurlijk. Hè? Ja, daarom. Ja. Dus ik wist het al lang en ik had het een beetje geheim houden. Want ik dacht van ja, ze gaat natuurlijk niet overschaduwen dan. Dus dat hoef ik eigenlijk net, maar ja, ik leer. Maar toch even een beetje guilty pleasure, die Chris-nummers of niet? Ja, ik vind het geweldig al ja. Ja, ik vind het gewoon leuk om muziek te maken. Ja. Maar die Chris-nummers, daar begon het eigenlijk maar. En daarna ben we gewoon alles gaan spelen wat we leuk vinden. En nou doen we nog steeds Chris. Ja. Ik wel. Hey, hoe heb je dit allemaal betocht eigenlijk? Nou, volgens mij, ik denk dat het Sietse weer. Kirsten Dijkstra? Ja, KD is, Kirsten Dijkstra, dat is KD. Ja. En dan Nothing, dat is natuurlijk hun band, dat is een Good for Nothing Boys, een beetje verwijzing daarna. Ja, maar je hebt toch meer als Chris noemen, maar we even beneden, hè? Want we doen al een beetje Chris-show, maar normaal gesproken wel lekkere pittige nummers of niet? Ja, zeker. Ja, we doen alles wat we leuk vinden. En Sietse wil eigenlijk dat we, nou, correct nog voordat we begonnen, alles omgooien en volle pittiger speel je in. Maar dat hier we net goed voorbereid. Die discussie had je verleden niet. Maar ja, precies. Maar dat komen we nog een keer als dat ken. En als je al denkt, kent die van, ja natuurlijk, onderhoorn van Klinkhamer, Dokkum lokaaltje, naar je plaat uit, et cetera. Maar daar komen we nog wel eens over te spreken. We hadden nou OKD. Je hebt geen wat optredens te doen, want dat is een heel mooi bordje. Ja, ik heb dat. Dat is een goede voorbereiding. Ja. Even zien, maar ik zei vallen, hè, zo net. Jim speel je nog op de kerstmarkt van Blokhuis Poort. Die tussen 16 december. Zit even stil. Het Loodscafé in Vlieland, geweldige locatie, 18 december. Rockcafé Snits, de 23e. En de 28e, de Forstin in Hilversum. Ja, zeker. Ja, daar weet ik eigenlijk net zoveel van. Maar er is iets maar de top 2 is het of zo. Maar ja, we houden het verder bescheiden natuurlijk. Dus, nou, ik vind de gek er binnen. Nogmaals, het gaat wat verder als Christmuziek. Maar wij gaan ze vragen van hun Christnummers. Ik kon ze gewoon nog een keer horen. Te gek dan je er binnen. Sietse, Ronnie en KD. Ik neem die maar even bij de naam KD en de Good for Nothing Boys. Live in Noorderwind. Christmas
know what can I do without you? I got no place to go. It'll be lonely this Christmas without you to hold. It'll be lonely this Christmas, lonely and cold. It'll be cold, so cold without you to hold. It's Christmas. Each time I remember the day you went away, and how I would listen to the things you had to say. I just break down as I look around, and the only things I see are emptiness and loneliness and an unlit Christmas tree. It'll be lonely this Christmas without you to hold. It'll be lonely this Christmas, lonely and cold. It'll be cold, so cold without you to hold. It's Christmas. Het wordt een eenzame Christ zonder die bij me. Het wordt een eenzame Christ zonder die bij me. Oh, het wordt kort, zonder die bij me. Is Christ wees. Het wordt een eenzame Christ zonder die bij me. Het wordt een eenzame Christ zonder die bij me. Oh, het wordt kort, zonder die bij me. Is Christ wees. Ja, mooi Chris-verhaal. Vertolkt door KD en de Good for Nothing Boys. Hoe betinkt het trouwens? Goed, straks doen ze nog een nummer hier live in de studio. En we wonen toch wel een beetje, nou laten we eerlijk wezen, in de crisis kom maar goed. Dat slag het ik zeker. Zeker ik mij mijn volgende gast. Ik ken hem als ex-dichter van Friesland. Hij schreeuwt graag, maar hij maakt ook graag muziek. Want daarvoor in het 4-4 Verliezen, we hinten alleen over Waltrock. Die had ooit Die Amp spelen en hij weer de grote frontman ervan, Nick de Vries. Hoi, de mooiste best. Ja, hartstikke mooi. Muziek of schreeuwen, is het een beetje een evenwicht of hast je toch ergens een voorkeur? Nee, het slaat heerlijk terug naar de muziek. Ja. Best wel druk met de muziek, hè? Ja, zeker. Dus kijk een single uitkwam van mijn gearwerking met Artvark, saxofoonkwartet uit Rotterdam. Waardman, werd ik wijkomek, Get to the Waarden. En die kijkt uit, dus hartstikke mooi, ja. En ik doe hem aanstek, dus. Waar kwam de inspiratie bij hem over de woorden en die roots eigenlijk wat te doen? Ja, het is meer eigenlijk oorsom. Dichter Seert Brange, die zei ooit zien meer van Nick de Master, waarom denken dat het een keer het net door de woorden hast. Want het gaat haast altijd door de woorden. Is het die Rotterdammers wat uitlezen? Of ja, kijk, grappig is, een van de mannen die komt van Katendrecht. Dat is echt een beetje een ruige streek, dus dat had wel wat overeenkomsten. Artvark, dus hij is het alleen de muzikant, dan kom je uit Rotterdam. Hoe best bij die man te horen komen eigenlijk?
Ja, ik was op een festival in Rotterdam, Poetry International. En toen hier de hoofdman daarvan, die zei toch van, nou, dit is een goede combinatie. Muziek en ja, mij als wat eigenlijk? Ja, als frontman misschien. Ja, zei het. En voornamelijk in het Fries. Dus ja, dat is echt wel even. Lijst hun alles uit? Of door zij het een beetje op gevoel? Nou, we gaan een album maken, dus tegelijk. En de titel is Fries inderdaad, maar de maar 2 nummers in het Fries. Dus 80% is Nederlands. Ja. Maar hoe is het net uit te lezen? Nee, dat viel ze wel aan. Ja. Het wordt verhoord in die muzikale benadering, als je vergelijkt met die periode bij DM bijvoorbeeld? Nou, als ik dan nou meer dingen natuurlijk projectmatig is, maar dus ik ben nou met een album aan de gang, dus ik aan stuk 2 nummers van Wan. En dat komt eigenlijk voort uit mijn titels dicht van Friesland. Toen maak ik mij helemaal zelf filmpjes en daar zit een muziek bij en die maak ik zelf. En ja, dat is natuurlijk zo mooi om te doen. Ja, dat maakt meer mij. Ja, maar die benadering, is dat oorzaak als bijvoorbeeld in een band zit? Nou, ja, bij muziek, bij de Amphalt, mijn eerste groep, de gitaren staan op een gegeven moment vol iepen. En ja, mijn stem is wel, had wel redelijk wat volume, maar ik bedoel, om er bovenuit te komen is moeilijk. Dus ik kan nou iets meer timing en gevoel er misschien erin lezen. Wordt het een full length, op zijn goed Fries, het is een album, en mij horen we het zien al wat over nummers, of een soort EP en dan een 5-6 nummers? We zijn ook correct aan de gang, maar Johan Kooi ooit nog van, ik ben even zijn eerste band kwijt, maar er zou ooit de kleine prijs van Snake daarna mee won. Dus de Shotmux. Anyway, en die speelde ik bij mij, dat staat mij dat allemaal. Dus daar ben ik nou mee aan het opnemen. En de 15 nummers, komt op 14 nummers sites. Dat is de muziek. Hoe komt met de schreeuwerij? Had jij nog ambities in voor het naaien hier? Ja, ik ga de eerste versie van de Nederman had ik al. Maar die komt even, kijk wat letter, want de muziek had even verder. Ja. Muziek. Tagalik is uit. Stiert trouwens wel op de streamingchannels. Dan zit ik er maar even bij. Het is een geweldige muzikant. Dat heet Artfork en Nick de Vries. Dus op beide manieren kun je het wel vinden trouwens. Nou, je album, had je al een titel? Ik treed regelmatig op en dan veeg ik van jongens, hij met goede titels. En, dus ik ben een beetje in conclave met het publiek van jou moet eens een goede titel. Ja, democratisch aspect in ieder geval. Ik gewoon deze plaat. Goed jongen, mooi is het best. Er is het live doen. En hij begint, ja, hoe kent ik oors? Mijn woordman, Nick de Vries, live in Noorderwien. Je zei dat, Jimmy. Er binnen hield ook geen woord. In die Friese woord. Toch? En dat ik nog bij hem om die achter te verschoelen. Wat er achter die bij hem gebeurt, dat gaat hij niet aan. Je hoeft dus niet te vertellen. Je dacht, je hebt uw eigen manier. Je praat ook gewoon de ding. Je praat ook dingen die iedereen begrijpen kan. Hoe het oren. Daardoor praten we net. Waarom zullen we daar beginnen? Wat ik ben. Waarom moest het weten? Wat dat dan niet met de kraaien. Je hoeft dus niet te vertellen, jongen. Doch je hebt je eigen manier. Wie redden is je best? Wie had je prima naar het zin? Wie had je willen? Wie had je alle verschwondenste willen? Wie leidt je de lul uit de broek? Wie sis ik je bek? Wat die holle uus net onstje. Du hoeft dus niet te vertellen, jongen. Je dacht, je hebt uw eigen manier.
wat ik ben. Waarom was dat weten? Ik zal die snijden. Want de terms die hoe de klompen liedje. Wat zei het? Iedereen wist ervan. Maar geen had er wat van zijn. Moest dat? De zaak onder de pet houden. Dat is ook het juurderij hier. Nou, dat klopt het wel zo. Ongeveer. Dus niet te vertellen, jongen. Wie doet het hier op huis? Eigen. De chauffeur begrijpt haar wel. De films zitten er vol mee. Mijn meisje die het liefst de feestdagen voorbieden. Hyperkriegel wordt ze ervan. Van het mooi waarspelen. Het wagen van de wutten om haar zeer in de kost te houden. Haar broer is wilde. Die zei, het kan me geen seks killen. Die gooit de warm dicht. Hierop dingen als trotderoor. Warm douchen. En lieke makkelijk. Ik hoef die nooit weer te zien. Maar weet je wat het kost het? Die gooit jeden voort. Die sluit die rekken aan. Pas later zullen begrijpen. Maar waar ik door praten, die het mij maken had. Zie je zoals. Zie wel hem daarop. Was het gelijk ha? Of vinden we niet komst? Zie wel dat het weer goed komt. Maar haar liemwerk maakt het de brokken soms nog grutter. Soms vreeg het zichzelf aan. Doch de redenen er eigenlijk. Volta. De kerstdag ben ik aan het werk en dan is het druk. En dan doen we, nou ik doe ook het onderhoud in het hotel. Ja. Dus nou, die dagen dan moet je er allemaal wezen. Nee, ik hou wel echt heel erg van kerst. Ik kijk heel erg naar uit. Ik vind alles er leuk aan. Ja, en kerst is een van de meest belangrijke momenten in mijn leven hoor. Sowieso met de familie hier, met mijn moeder en meestal zijn we met de hele familie. Alleen in 2016 is mijn vader overleden, ook rond deze periode. En ja, mijn vader en ik waren echt 4 handen op 1 buik, meer zelfs. En ja, sommigen zeggen wel eens dat op zo'n moment dan de body van kerst een beetje weggaat. Maar voor mij is het juist alleen maar sterker geworden. Gaan we gourmetten, gaan we mooie dingen maken, en mooie boompjes zitten, en mooi alles versieren en zo, hè? Dus je vindt het wel leuk? Ja, tuurlijk. Ja? Dat is al 42 jaar zo. Okay. En meneer? Ja, die meneer die komt uit Tanzania, hè? Someone wants to celebrate Christmas and someone doesn't want because of some reason. Someone maybe, no, I don't want to celebrate because my mom died on this day and then it's not a good day for me, you know? Yeah. So we are different, but myself, I do. De chauffeur
begrijpt haar wel. Ze wil hem sissen. Traap je het gaspedaal in. Riet de komende dagen het voorbij. Maar als ze zijn eigen vindt, dan weet ze het antwoord al. Als we dagen oer beginnen te slaan, zei ze. Waar keren we dan? Oh, er is wel eens wat oneenigheid in families. Dat komt in de beste families voor. En nou ja, soms heb je wel eens wat, dan hoor ik wel eens wat. Maar goed, dat is voor die mensen zelf. Daar bemoei ik mij niet mee. De films zitten er vol mee. Maar meestal als haar. Als dit in haast elk script de goede aard in al uitskreun. Zie, ik kan alleen nog maar tinken. Hoe komt het morgen? Hoe? Komt het morgen? Van Hinne, dichter van Friesland, Niek de Vries, met Nij Werk dus. En we horen hem op de hechten. Het staat al wel op de streamingstjensten natuurlijk wat hij doet. En dan komt dus met een Nij album uit. Ik ben heel benieuwd. Goed, we beginnen naar een optreden van de Per Weekend Verlindelweg. 3 dames hier uit Friesland wij. Alle 3 fantastische jongeressen. En die winnen toen best wel in quizsfeer. Lady Lights. The Christmas tree at the Christmas party. Hop, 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 hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Stop, stop, stop. Rocking around the Christmas tree. Let your Christmas spirit ring. Ring, ring, ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you're here. Voices singing, let's be jolly. Deck the house with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree. Have a happy holiday. Day, day, day. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. You will get a sentimental feeling when you're here. Voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree. Have a happy holiday. Day, day, day. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose. And if you ever saw it, you would even say it close. All the other reindeer used to laugh, call him
shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you go down in history. Scoot-up-a-dee-ba-dap-a-dee-pop, Rudolph. Scoot-up-a-dee-ba-dap-a-dee-pop, Rudolph. Scoot-up-a-dee-ba-dap-a-dee-pop, Rudolph. Rudolph, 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 Rudolph. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? And how the reindeer loved him as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you go down in history. Treien, fantastische zangeressen hier uit Friesland bij. Geweldig om ze hier met een hele te gekke band trouwens in de studio te hebben. Zetten we op, Norwin, dit wie hem. Na een week ben we er weer overigens, met het Fries Symfonieorkest. Ja, dat is heel roos. Bij Safir is het nog net. We gaan nog een mooi optreden te gaan van Katie en de Good for Nothing Boys. Lang leven de Christus. I don't want you to be no slave. I don't want you to work all day. But I want you to be true. And I just wanna make love to you, baby. Love to you. Oh, love to you. All I want to do is wash your clothes. I don't want to be you indoors. There is nothing for you to do but keep me making love to you, baby. Love to you. Oh, love to you. And I can tell by the way that you walk that walk, and I can know by the way that you talk that talk, and I can tell by the way that you treat your girl that I could give you all the loving in the whole wide world. All I want to do is make your bread, just to make sure you're well fed. I don't want you sad and blue. No, I just wanna make love to you, baby. Love to you. Oh, love to you. And I can tell by the way that you walk that walk, and I can know by the way that you talk that talk, and I can tell by the way that you treat your girl that I could give you all the loving in the whole wide world. All I want to do is make your bread, just to make sure you're well fed. I don't want you sad and blue. No, I just wanna make love to you, baby. Love to you. Oh, love to you, baby. Love to you. Oh, love to you.
Wie leest de stad beter? Wie leest de stad beter? Duist maar een zak open de scheur. En de verhaal dwaddelde de straten. Nou, dat het vakantie hield, had het kwam is, nou ja, een week later dan merk je dat al. Maar dan had iedereen nee televisie hellen, of ze had dit hellen, of ze had dat hellen. Waar? Soms een complete huisraad of zo. Of, Doest maar een sek, iepen de squat. En de verhaal, rugel je de dik op. Ja, er zitten dan vaak kinderdingen bij, zoals speelgoed en dat soort dingen. Dus dat is wel vreemd, zeg maar. Dat huis was ook gesloten ongeveer, omdat het een drugspand was. Dus ja, daar hebben we volgens mij wel voor 1500 kilo aan afval weggehaald. Geef daar een schoolschrift, een tandenbussel, 2 oude schoenen, een douw theekust. Mijn leven niet. Het is gewoon voor ons afval dus. Oh, je zei wat ik fut smeert, niet veel meer als waar ik bang bewaar. Zei wat ik fut smeert, niet veel meer als waar ik bang bewaar. Ik heb hiervoor 6 jaar in de horeca gewerkt. Alleen tijdens corona is dat allemaal op zijn gat gekomen natuurlijk. Hoi. Jou die een koelkast. Een slierbank. Een hele stoel. Een oud matras. Een poppenbadje. En doe tekens je leven niet. Dan moet je wat, hè? Want ja, zonder werk heb je ook geen geld. Dus, en teruggaan is eigenlijk ook geen optie meer voor mij. Nee? Nee. Dit werk past veel beter bij mij. Zeg dat ik fut smeert. Niet veel meer. Als waar ik bang bewaar. Zeg wat ik fut smeert. Net helder meer. Als waar ik bang bewaar je. Als het praten soerst. Zoek stil worden. Als het praten soerst. In de horeca zit je altijd binnen, tussen een paar muren, dus ja, dan is dit wel echt een heel vrij beroep. Als het praten soerst. Als het praten soerst. Zo ik stil worden.